Yes, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van autorij.nl. Mijn naam is Bart en zoals je ziet is het niet heel erg moeilijk om te raden waar we nu zijn. We zijn in Brussel en wel voor een goede reden, namelijk voor deze vernieuwde Renault Clio 5. Een interessante auto, want het is natuurlijk ook een van de bestsellers van Renault. Maar deze auto is ook te verkrijgen met een zeer interessante hybride aandrijflijn met een toch wel hoog systeemvermogen. De E-Tech 145 Full Hybrid. Ik ga je in deze video precies vertellen wat deze vernieuwde Renault Clio allemaal te bieden heeft. En wat deze hybride variant ook kost. Dus blijf vooral kijken en vergeet je natuurlijk ook niet te abonneren op ons YouTube kanaal. Ik heb er in ieder geval heel erg veel zin in. Laten we deze video snel beginnen. Deze video direct beginnen door lekker te gaan rijden in de vernieuwde Renault Clio V. En weet je wat mij is opgevallen? Uiteraard heeft Renault ter introductie van deze vernieuwde Clio V een zeer gelikte campagnevideo gemaakt. En in die video komen echt pareltjes voorbij van de afgelopen Clio generaties. Denk eventjes aan een Renault Clio Williams. Wie kent hem niet in dat legendarische blauw met die gouden wielen? Of de Renault Clio V6 fase 2, absoluut een van mijn favorieten. Of een Renault Clio RS met atmosferische viercilinder. Renault blikt dus echt terug op sportieve modellen. Maar weet je wat nu bijzonder is? Renault Sport leeft niet meer. RS is dood binnen Renault. De strategie binnen de Renault-groep is gewijzigd. Wil je een sportieve auto hebben binnen de Renault-groep, dan ben je vanaf nu aangewezen op het merk Alpine. Dat merk komt ook in de toekomst, in de nabije toekomst, met 7 nieuwe modellen, waarvan de meeste ook volledig elektrisch zijn. Toch wel bijzonder. Wat is er dan overgebleven bij Renault wat betreft sportiviteit? Nou, onder meer deze nieuwe uitvoering, de Esprit Alpine. En die ziet er heel erg sportief uit, maar die auto is ook te krijgen met een hybride aandrijflijn met maar liefst 145 pk systeemvermogen. En dat is echt wel eventjes aan de forse kant. Daar rijden wij nu in, maar voordat we echt dieper ingaan op die aandrijflijn, overigens een geweldige weg waar we op rijden. We rijden natuurlijk wel in België en ja, en daar zijn de wegen helaas nou niet echt optimaal. Maar ik moet zeggen, deze Clio, het onderstel, die kan dat prima handelen. Hij blijft lekker comfortabel. Maar even de aanpassingen van deze Renault Clio. De Renault Clio is al sinds 1990 op de markt. Hij nam toen het stokje over van de legendarische Renault 5. Wie kent hem niet? De Clio is zelfs de best verkochte Franse auto aller tijden. Wereldwijd zijn er tot op heden liefst 16 miljoen exemplaren van de Clio verkocht. En de vijfde generatie Renault Clio, de Clio V, krijgt na jaren zwoegen nu een uitgebreide facelift, zodat hij er weer tegenaan kan. En het is een echte facelift met een nadruk op face, want aan de achterkant zijn de wijzigingen heel erg beperkt gebleven. We bespeuren alleen een andere bumper en nieuwe achterlichten met een kristalheldere behuizing. Aan de voorkant zijn de wijzigingen van deze Clio V aanzienlijk groter. Daar heeft de Renault Clio V voortaan nieuwe koplampen, nieuwe bumpers. En uiteraard schittert ook het nieuwe logo van Renault op de voorkant. Als er miljoenen exemplaren van een model zijn geproduceerd, is de kans natuurlijk wel groot dat je ook nog een Clio van het uitgaande type tegenkomt. Kijk, ik heb eventjes de nieuwe Clio naast het uitgaande type gezet om goed de verschillen te laten zien ten opzichte van beide modellen. Dit is het uitgaande type, dit is dan het neusje. Heel herkenbaar natuurlijk. En Renault heeft dat een heel eigen invulling gegeven met deze nieuwe Clio. Zoals je ziet, een iets andere front. En als je dan kijkt naar de achterkant, lopen we even naar de achterkant. Beginnen we even bij het uitgaande type. Dan is dit het achterkantje. Met hier in dit geval rode achterlichten. Het is hier wel vrij donker, maar je kunt wel goed zien dat dit rode achterlichten zijn. En bij deze vernieuwde Clio heeft Renault overduidelijk gekozen voor heldere achterlichten. Het ziet er dan weer zo uit. En ook de achterbumper, dat is de achterbumper van het uitgaande type. En dit is de achterbumper van in dit geval de Esprit Alpine uitvoering. Maar toch wel weer een andere achterbumper ten opzichte van dat model. Dat zijn dus een beetje de verschillen van beide modellen. Niet erg heel groot. Zoals gezegd, aan de achterkant nauwelijks verschillen. Maar kijken we aan de voorkant, dan valt op dat de verschillen natuurlijk toch wel erg groot zijn geworden tussen beide modellen. Waarbij vooral het nieuwe model, het vernieuwde Clio model, echt het nieuwe familiegezicht van Renault heeft.
Ledig is in de Renault Clio V absoluut verleden tijd. In plaats daarvan zijn oppervlakken bedekt met TEP, een genervde, gekoten stof gemaakt van bio- en polyestervezels. En bovendien is er minder water en energie nodig om TEP te verven dan bij een conventionele verfmethode van vezels. En dat is natuurlijk ook weer beter voor het milieu. Het dashboard is nagenoeg ongewijzigd. Er is keuze uit een 7 of 10 inch digitaal instrumentarium afhankelijk van de uitvoering. En de versie van 10 inch toont ook de navigatiekaart en past zich aan op de ingestelde rijmodus. Het Renault Easy Link infotainment systeem is beschikbaar in twee beeldschermformaten, te weten 7 inch en 9,3 inch, zoals deze testauto heeft. Beide displays ondersteunen overigens draadloze Android Auto en Apple CarPlay. Het interieur geeft echt een, ja, toch wel een premium gevoel wat mij betreft. En dat is best wel bijzonder in het B-segment. Het stuurwiel ligt ook lekker in de hand. En voor je neus heb je nu ook een digitaal instrumentarium. Verder valt op dat deze auto nog een draadloze inductielader heeft voor je telefoon. En ik zie twee USB-laadpunten. Even een kleine kanttekening. Dat zijn nog wel van het type USB-A. Dus eigenlijk ouderwetse USB-laadpunten. Geen USB-C. Toch een gemiste kans wat mij betreft. Want mocht je nu een USB-C nodig hebben, dan moet je nu eventjes een koppelstukje gebruiken. Verder valt op dat deze stoelen in deze auto toch wel heel erg goed zitten. De bestelbaarheid is bovendien heel erg goed. Je kan hem vrij laag in de auto plaatsen. En de bestelbaarheid van de stuurkolom is echt een van de beste in het B-segment. Want je kan het stuurwiel echt heel erg goed en ver naar je toe halen. Waardoor je toch wel een zeer fijne zitpositie kunt creëren in deze Renault Clio. De stoelen bieden ook mooie zijdelingse steun. En zijn in deze Esprit Alpine uitvoering ook heel fraai afgewerkt. Met mooie blauwe stikseltjes. Een soort van mooi patroontje erin. En ook een Alpine logootje, in ieder geval het Esprit Alpine logootje. Ziet er allemaal heel erg mooi uit. Het stuurwiel ligt ook lekker in de hand, mooi afgewerkt. Niet al te veel knoppen erop en de knoppen die erop zitten zijn vrij logisch wat ze precies doen. Dus je hoeft niet onnodig te zoeken. En uiteraard ook op het stuurwiel schittert het nieuwe Renault logo. Dat nieuwe Renault logo wat nu over alle modellen wordt uitgesmeerd. Het infotainment systeem werkt gewoon heel erg goed, ook lekker vlot. Mooie graphics ook. En uiteraard heb je ook nog verschillende rijmodi in deze auto. Je hebt bijvoorbeeld Sport, Eco en MySense. Nou, in MySense dan doet de auto gewoon eigenlijk het werk. Maar deze aandrijflijn dan? Ik heb aan het begin van deze video beloofd dat ik de prijs zou vertellen van deze hybride aandrijflijn. Nou komt die. Hij kost in Nederland ongeveer 30.000 euro vanaf. De consumentenadviesprijs is dat. En is dat veel? Nou, dat valt wel mee. Hij is 750 euro goedkoper geworden ten opzichte van de uitgaande Clio met die 145 pk sterke E-Tech hybride aandrijflijn. Want jawel, ook het uitgaande type was al verkrijgbaar met deze hybride aandrijflijn. En ook toen waren we er al onder de indruk van. Nu opnieuw, want het is echt een zeer fijne aandrijflijn met voldoende power. Ik wil maar even gas te geven. En huppatee, hij maakt meteen echt wel flinke stappen. Ongeveer 8 seconden van 0 naar 100. De topsnelheid van alle Clio's is ongeveer afgeregeld op een kleine 175 km per uur. Meer dan genoeg, niets te klagen. De aandrijflijn van de 145 pk sterke E-Tech Full Hybrid bestaat uit twee elektromotoren. Een 36 kW sterke aandrijfmotor en een 18 kW sterke startergenerator. En die twee elektromotoren werken samen met een 1,6 liter viercilinder benzinemotor van 94 pk... gekoppeld aan een automatische transmissie zonder koppeling en een 1,2 kWh batterij. En deze bijzondere transmissie heeft eigenlijk twee versnellingen voor de elektromotor en vier voor de benzinemotor. En deze versnellingen zijn op 14 verschillende manieren te combineren om natuurlijk maximale efficiëntie te bereiken. De auto wordt altijd gestart door de primaire elektromotor en kan in de stad in theorie tot 80% van de rijtijd volledig elektrisch rijden. Als alternatief voor de 145 pk sterke full hybrid aandrijflijn levert Renault ook een TCE 90. Die heeft 90 pk, dus 66 kW en heeft ook 160 Nm aan koppel. En die is standaard gekoppeld aan een handgeschakelde zesbak. Bij deze Clio hybride gaat het echt vooral om het realiseren van een zo laag mogelijk brandstofverbruik. En dat kan echt, dames en heren, met twee vingers in de neus. Hoef je echt nauwelijks moeite voor te doen. Binnen no time staat er een gemiddelde van 1 op 20 op de boordcomputer. Uiteraard kun je de auto nog wel een beetje helpen.
Zo heb je niet alleen een D-stand, maar ook een B-stand. En als je die B-stand selecteert, dan zal deze auto ook veel sterker afremmen. Ik zal het nu eventjes demonstreren. Veel sterker afremmen op de elektromotor en win je dus heel erg veel energie terug. Dat doet de auto overigens niet tot stilstand, tot ongeveer 6 km per uur. En dan blijft die uitrollen. Dus dan moet je alsnog eventjes het rempedaal gebruiken om deze auto volledig tot stoppen te dwingen. Maar je kunt dus wel een soort van rijden via one pedal driving. Als je gewoon goed anticipeert, dan heb je dat rempedaal eigenlijk nauwelijks nodig. En win je dus ook maximale stroom terug om dat brandstofverbruik te drukken. En ook om zoveel mogelijk natuurlijk kilometers volledig elektrisch te rijden. Want dat kan echt in deze Clio. Nou, het rijden zelf in deze auto is een zeer aangename ervaring. Voldoende stuurgevoel. En ook het onderstel van deze auto is prettig gedempt. Dat merk je hier natuurlijk ook al wel op deze Belgische wegen. We rijden nu wel eventjes op een fatsoenlijke weg, moet ik zeggen. Mooi geasfalteerd. Maar ja, de wegen in België die kunnen ook echt aanzienlijk slechter zijn. En ook dan staat deze Renault Clio's een mannetje. Een mooie mix tussen comfort en sportiviteit. Maar niet natuurlijk de sportiviteit die je van een Clio RS mag verwachten. Dat is echt verleden tijd. Maar ik moet zeggen dat deze Esprit Alpine uitvoerende toch wel lekker sportief uitziet. Mooie buitenkant, stoere wielen ook. En ook het interieur heeft Renault echt wel zijn best op gedaan om er iets moois van te maken. Daarnaast is de Renault Clio eigenlijk nog net zo praktisch als voorheen. Want de buitenafmetingen zijn eigenlijk nauwelijks gewijzigd. En ook de bagageruimte is nog steeds net zo groot als voorheen. Wel een kleine kanttekening, want kies je voor deze hybride variant, dan lever je wel aanzienlijk in op bagageruimte. Nu valt het overigens wel mee, maar waar je wel rekening mee moet houden is dat alle varianten een toch wel hoge tildrempel hebben in de bagageruimte. Dus je moet altijd eventjes je boodschappen toch wel over een drempel heen tillen. Iets om rekening mee te houden. Nou, de ruimte achterin, de deuren openen, gebeurt nog steeds op de plek bovenin bij de deuren. En de ruimte achterin is prima voor dit segment. Afhankelijk van de lengte van de bestuurder, ik ben dan 1,85 en achter mij kunnen mensen nog fatsoenlijk zitten. Maar stel dat je 2 meter bent, dan ga je natuurlijk wel achter inleveren wat betreft beenruimte. Maar Clio, prima bruikbaar en ook als volwassen personen kun je het echt wel eventjes uithouden. Het is natuurlijk ook niet echt een familieauto, daar moet je echt wel een grotere auto voor kopen. Maar voor het B-segment is de ruimte in deze auto gewoon acceptabel. Ja, en dan wordt het wat mij betreft tijd om deze video af te sluiten. In een andere video op ons YouTube-kanaal over de Clio V gaan we overigens veel uitgebreider in op het design van deze auto. Dus wil je veel meer weten over de buitenkant en binnenkant van deze auto, check dan vooral eventjes die video op ons YouTube-kanaal. In deze video ben je meer te weten gekomen over hoe deze auto precies rijdt, hoe comfortabel die is, hoe praktisch die is, waar die mee uitgerust is en natuurlijk ook wat deze hybride variant kost. Zoals gezegd, ongeveer 30.000 euro en dan is hij van jou. De levering start overigens in september. Ik hoop dat je deze video leuk hebt gevonden. Is dat het geval? Geef even de welbekende duim omhoog. En vergeet je natuurlijk ook niet te abonneren op ons YouTube kanaal. Voor nu in ieder geval heel erg bedankt voor het kijken. En graag tot een volgende video. Hoi hoi!